Ik ben een oen. Ik ben een ongelooflijk. Ik ben stom. Ik ben wat vergeten. Moet je kijken. Heb ik de kwasten vergeten schoon te maken en nu zijn ze hard geworden. Nou, die kan ik wel weggooien. Stop! Zo wordt het toch een rommeltje? Kijk, mengen. Dat doe je ver van de oorspronkelijke kleur af. En daar zijn de oorspronkelijke kleuren en dan ga je bijvoorbeeld daar mengen. En dan moet je altijd zorgen dat je op het randje van de oorspronkelijke kleur neem je een likje verf. En dan begin je daar te mengen met een andere verf. Maar dan niet met je vieze kwast weer in de oorspronkelijke kleuren zitten, want dan worden die vies. Kijk, dat is mengen. Hier kan je je gang gaan en dat laat je netjes. Stop! Weet je nog, van de vorige keer? In het geval dat er een haar uit je pen groeit, test je dat eerst uit door een streep te maken over een kladpapiertje. En dan zie je een vieze veeg tevoorschijn komen door die haar. Dan haal je met de inktlap haal je de haar eraf en vervolgens kan je gaan tekenen. Hé, beesten. Dat wordt mooi. Dan wordt het hier een echte beestenboel. Nou, bedankt jongens. Bedankt voor het stil zijn, hè. Nou, ga nou maar tekenen. Hey, is dat een spinnenweb? Lukt het niet? Nou, nou, de draden van dat web zitten behoorlijk in elkaar, zeg. Kijk, het lijkt net of dat hele web uit elkaar is getrokken. Dat vind ik wel mooi. In zo'n web blijven allerlei insecten vastzitten. Hé, hey, wat is dat? Nou heb je mij gevangen genomen? Wat is dat? Toch geen spin?
Als jij met zulke scherpe krassen tekent, dan wordt het wel heel erg eng. Als je met van die dikke en dunne krassen over elkaar heen gaat, lijkt het net alsof het gaat bewegen. Alsof het me aan wil vallen. Oh, help! Help! Stop! Nee, help! Help! Ah! Zijn je spinnen? Hier? Nee hoor. Oh, gelukkig. Ik ben namelijk ontsnapt aan een hele grote spin door snel mijn jas uit te trekken. Hé, hier is het heel anders. Dat moet wel herfst zijn met al die vallende en dwarrelende bladeren. Wat een mooie kleur bruin. Ik wil juist dezelfde kleur terug hebben. Oh, maar de herfst zit vol met kleuren bruin. En het is juist goed om het bruin met kleine beetjes te mengen, zodat er verschillende kleuren bruin ontstaan. En dan wordt het steeds meer herfst.
Hé, hey, dat lijkt van een vlinder. Nou, je het zegt. Zijn er best wel vlinders? Ik geloof het niet. Nou, dan maak ik er zomer van. Moet dat een vlinder voorstellen? Maar ik zie helemaal geen vleugels of pootjes. Het is toch geen vlinder? Nou, kom eens even hier. Kijk, het is net of hij dwarrelt. Zo. Ja? En, zo. En, zo. En zo, en zo, en zo. En nou jij. Zo. Ja. En zo. Ja. En zo. Zo. En zo, en zo, en zo, en zo, en zo, en zo, en zo. Wat sta je nou toch raar te doen? Ik kan je bijna niet verstaan, je bent zo klein. Zo klein? Ja, zo klein. Ik ben zo groot en groter dan jij bent. Ja, maar toen je daar stond niet. Wat een onzin, ik blijf toch groter? Nou, wat zei ik je? Ik ben groter dan jij bent. Hé, zit die vlinder er trouwens nog? Zit die vlinder er nog? Hé, hallo, hoor je me wel? Allemaal lichte kleuren. Ik ga me ook helemaal licht voelen. Ik ook. MUZIEK
Oh nee, ik laat me niet meer vangen. Dan maar zonder jas. Het is misschien wel een raar gezicht, maar het is me daar veel te gevaarlijk met al die scherpe krassen. Lieve help, dit is ook al zo'n monster met grote poten en klauwen. Ook met verf kun je spinnen er griezelig uit laten zien. De donkere kleuren steken scherp af tegen de lichten. En door die strepen van de kwast gaan de poten er als grijparmen uitzien. Alsof ze op het punt staan om te gaan vechten. Hé, dat zijn ook spinnen. Kijk, van deze spinnen ben ik helemaal niet bang. Want ze zijn getekend met hele kleine, fijne krasjes. Deze spin is bijvoorbeeld een knuffel. Dag, spin. En... deze spin, die kan een poot geven. Spin, geef eens een poot. Goed zo. Kijk, een harige poot, maar een aardige poot. De aardige spinnen zijn getekend met fijne krasjes. Ze lijken dan ook op de vlinders. Die zijn gemaakt met allerlei kleurvlekjes. Door al die kleurvlekjes gaan de vlinders fladderen. Ook de bloemen en de lucht zijn met zulke vlekjes geschilderd. En zo lijken ze haast mee te dansen met de vlinders. Kijk eens wat je allemaal met een pen kan uithalen. Vlinders gemaakt van vlekjes, kriebeltjes, krabbeltjes, krasjes. Waar je ook kijkt, overal fladderen vlinders. Er zijn natuurlijk veel meer dieren dan spinnen en vlinders. Je hebt bijvoorbeeld enge dieren, aardige dieren. Nou ja, kijk zelf ook maar.